mij koop, ook die goed niet op. Mij koop raak me bijvoorbeeld en ik raak goed nog. Wanneer mij koop, verleek niet vlog. En mij goed raak gewoon niet op. Raak niet op. Wanneer mij koop, ook niet goed op. May cobra ko kano bafogini Sano kano nito Pasyalik ako ka morning inikintan May coffee may han Heni foga manethan Ini soon ko magkakait Ini minsa Hala Planet alang di ka tawa kuto pa matrat